Voor het eerst werden dit jaar de cultuurdagen georganiseerd voor leerlingen van HAVO 4 en VWO 4 van het Raland College. Er werden onder meer workshops gegeven in het Odapark en in de Bie. Dit doen we in samenwerking met Cultura Venray. Ik heb ooit het idee opgevat van al die workshops, die losse workshops die ik organiseer, kunnen we dat niet centreren? Ik heb op school gevraagd, mogen we daar 2 dagen voor gebruiken, 2 lesdagen? En dat vond men akkoord, daar ging men mee op akkoord. Ze hebben contact opgenomen met Cultura Venray. Kunnen we iets doen? En daarnaast, hoe zit het met de financiering? Want het is natuurlijk een behoorlijke kostenpost. Die kunnen wij als school niet dragen. Dat gaat gewoon niet. En en dat kon. Via de gemeente, via Cultura Venray, hebben we van de gemeente een flinke pot geld gekregen om dit te organiseren. Het is heel belangrijk dat jongeren in een rijke omgeving opgroeien. Dus dat ze heel veel verschillende soorten kunst zien, workshops doen, zelf dingen proberen en zien wat er allemaal is. Omdat het erg belangrijk is voor hun ontwikkeling. Het is bewezen dat het goed is voor de taalontwikkeling, voor je emotionele ontwikkeling, mentale ontwikkeling, dat de jongeren zich leren uiten. En daarom is het belangrijk dat zo'n cultuurdagen bij Raland georganiseerd worden om juist jongeren al die verschillende toffe dingen te laten zien en te laten beleven. Het zijn niet alleen maar workshops, ze zijn ook allemaal naar een klassiek concert geweest vanochtend in het Odapark. In samenwerking met de Theehuisconcerten, dus dat is ook hier uit Venray. Die organiseren dat verder. Die zoeken de juiste muzici. Dus ze gaan luisteren naar klassieke muziek. Dat is nieuw, dat is soms misschien wel een beetje lastig. Maar het ging echt fantastisch vanochtend. Daarnaast hebben ze een workshop Sonic Pi, dat is programmeren, dus digitale muziek maken. Dus naast de analoge muziek, digitaal muziek maken. Hier in de Bie zijn 2 workshops, eentje is improvisatietheater. En de andere is collage maken. En dat is in samenwerking met de kunstbende. Dus wat wij eigenlijk ook geprobeerd hebben om zoveel mogelijk de samenwerking te zoeken. Hier met regionale mensen, met lokale mensen en de regionale mensen. Het is niet helemaal gelukt, maar het is niet erg. Het is goed. En even kijken, en in de Schouwburg, daar worden ook 2 workshops gegeven. Eentje is Sally Danst, dus dan gaan leerlingen dansen. Dat is een gezelschap dat komt uit Maastricht. En Rob van Lieshout die geeft daar de workshop een liedje schrijven in 1,5 uur tijd. Maar ook presenteren van, en hoe sta je daar voor die groep en hoe presenteer je dat dan? Hoe kom je dan over? En mogen die kinderen daar zelf voor kiezen of moeten ze dat verplicht volgen vanuit de school of hoe werkt dat? Nee, dit is verplicht en ze gaan alle workshops, iedereen gaat alles meemaken. Dus, en sommige dingen zijn misschien niet helemaal wat je leuk vindt, maar dat kan, dat mag. Maar het is wel belangrijk dat iedereen alles meegemaakt heeft en gezien heeft. Want zo leer je ook respect te hebben voor andere disciplines en andere kunstvormen. Ik ben heel benieuwd naar de reacties, want we zijn net begonnen en... Ik hoop het. Ik hoop heel erg dat niet iedereen zal naar huis gaan en denken, oh, dit was helemaal te gek. Maar ik hoop dat er sommige jongeren zijn die denken, oh, wat ik vandaag gezien heb, oh, daar wil ik meer over weten. Of daar ga ik me eens in verdiepen of zo. Ja, dat hoop ik. En dan is het eigenlijk voor jou geslaagd? Ja, dan is het zeker geslaagd. Ja.